alle ballen op Caroline. Stond ineens zo groot. In mijn hoofd ging die lichtkrant. Vannacht, vrienden. De wekker zei 4:50. Ja, ik weet het precies nog. En alle ballen op Caroline. En het kwam alleen maar omdat ik nog kennelijk in mijn hoofd zat met al die reacties van jullie op het filmpje van mij over dat links aan het oprukken was. En dat we moesten uitkijken. Ja, en jullie hebben allemaal geschreven en ik vind dat ontzettend leuk dat er zoveel interesse is op dit kanaal voor politiek. Ja, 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 dat doet me echt goed. En, maar ja, jullie kwamen ook met die ideeën. Jullie zeiden van ja, maar waarom gaat dan rechts niet bij elkaar? Daar had ik ook wel aan gedacht, maar ja, jullie streven ook tegelijkertijd. Dat wordt een beetje lastig. Met jaar 21 en met Wilders. En die Wilders, dat gaat dan weer net iets te ver allemaal. Dus dat gaat nooit samen met elkaar. Enzovoort. Dus dan krijg je nooit een goed blok op rechts. Nou ja, en toen dacht ik bij mezelf. Ja, maar vrienden. Als we allemaal een beetje zo op die partijtjes gaan zitten stemmen, dan verandert er niks. Dan gebeurt er niks. En dat is ook geen enkel signaal naar Den Haag en naar het kabinet. He, want er is geen vertrouwen meer in de politiek. Mensen zijn het kabinet helemaal zat. Maar ja, dan moet je dat wel heel duidelijk laten weten. Dan moet je gewoon wel komen met een proteststem. Ja, zeg maar ten tijde toen van Pim Fortuyn. Toen ging iedereen massaal op, ja, op Pim Fortuyn. En dat bracht heel Den Haag in de war. En dat schudde de hele boel op. Ja, en dat moet nu weer gebeuren, vrienden. Doe dat nou gewoon. Stem tactisch. Wat kan het je schelen? Ik stel voor BBBB. Ja, of heb ik nou 1 B te veel genoemd? In ieder geval de Caroline. Alle ballen, zoals in voetbal, zeggen ze dat. Alle ballen op Caroline. En het maakt niet uit of jij nou denkt bij jezelf, ja, maar die partij, dat spreekt me niet helemaal aan. Of die Caroline, daar heb ik niet zoveel mee. Niks mee te maken. Als je aan Den Haag wil laten weten, we vinden dit helemaal niks de afgelopen jaren, stem dan gewoon met z'n allen op de BBB. Ja, gewoon alle ballen op Caroline. Want dan kan zij allerlei dingen in de Eerste Kamer kan ze tegenhouden. En dan krijg je echte verandering, vrienden. Dus ik zou zeggen, nogmaals, ja, alle ballen op Caroline.